Het fenomeen van dit moment. Orgeljoke zit hier van achteren in de kleedkamer. Zij gaat straks optreden in de tent op de Ballade. En wij gaan natuurlijk even kijken of misschien het dak er wel afgaat. Joke, jij bent op dit moment een enorm succes. Wat vind je daar nou zelf van? Ja, ik kan het nog steeds niet geloven. Wat ik nog steeds heel bijzonder vind, dan ben je 77 en 80% is jong, wat daar staat te juichen voor je en mee te doen en mee te springen. Ja, het is nog steeds te gek voor woorden. Dat kan je gewoon niet achterkomen waarom. Het is een gunfactor of misschien omdat ik moderne muziek speel. Maar het doet me zo goed dat jong en oud verbindt. En dat vind ik het mooie aan wat ik doe. Wat zou je aan de jongere generatie mee willen geven? Dat je altijd moet doen wat je hart je ingeeft en waar je denkt dat je gelukkig van wordt. Dat je geen werk gaat doen wat je denkt, nou ik moet het doen, maar probeer altijd te voelen, luisteren naar je hart. En muziek, dat vind ik, dat hoort er eigenlijk erbij. Als je een beetje in de put zit of depressief, dat zijn ook veel jongeren, heb ik begrepen. Ga een muziekinstrument doen, maakt niet uit wat, desnoods blokfluit. Maar het maakt je zo gelukkig. Ik zing hiernaast ook nog in een koor en ook dat maakt me gelukkig. Dus muziek, dat heelt. Voor iedereen, voor jongeren.